Ja. Ja. Oh, ik ben er nog niet klaar voor. Uh-oh. Klaar? Nou. Ja, nou. Oh. Mag ik kouden bomen? Nee. En vanaf het watervoer niet meer die trekken. Oh, moet je hem weer neerzetten? Ja hoor. Ik doet het niet. Ja, je moet ook dit naar boven doen. Nee.
Zo heeft de hijskraan ook ingestort. Oh nee. Oh, nu staan ze in brand. En de huis staat van die brandweer in brand.